Goedendag. Goeiedag. Wij zijn van Heer van Omroep Friesland. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boven de bank? Boven de bank? Ja. Nou, op dit moment even helemaal niet. Oh. Sterker nog, ik heb geen bank. Oh. Maar iedereen heeft toch een bank? Iedereen heeft een bank, ja. Maar ik ben net verhuisd, dus het is hier nogal leeg. Oké. En ik ben, zoals je ziet, wat dingen aan het opruimen. En Ja. dat is heel leuk, want dat doe ik nu al een paar dagen. De dingen die ik over heb. En het is niet dat ik er geld aan wil verdienen, maar het is een manier om mensen te leren kennen in de buurt. Oh ja? En dat werkt echt perfect. Ja? Want ik heb nou in de afgelopen week wel, denk ik, 15 hele leuke gesprekken gehad. Gewoon hier aan mijn tuintje. Oké. Mensen die hierop afkomen. Ja? En ja, daar ben ik heel erg van. En dat werkt dan. En daar geniet ik enorm van. Oh, wat leuk. En mijn buurvrouw heb ik ook hele leuke gesprekjes mee. Oh ja? Ja, buurvrouw? Hallo, Ah, goeie. hoi. Mijn zoon die is regisseur, Aha. Jackie Lok. Jackie Ik Lok. weet niet- Ja, ik weet niet of je hem kent. Nee, Maar waar ben je voor? van Omroep Friesland. Ik ben van, Oh. van het programma Heer. Heer. Ja, Heer. Ja, dat ken ik. Oh, mooi. Ja, dat scheelt wel. dat, Dus wij hier naar de praatje, maar dan mag je naar je buurvrouw. ja, nou, daar ken ik heel goed mee. Ja? Ja. Oh, jongen, ja, want ze gaat, ze praat nog eens. Ja. Maar ze- En ze gaat binnenkort gaat ze weg. En ja, nou, dan ging er een keer weer. Oh ja? Ja, want ik heb deze jurk van haar kring en zo. Dus ja, je bent heel wies maar. Aha, maar zo, hoe bedoel ze gaat Ja, weg? Want ja, zo, maar ja. Oh, gaan we nou, ja, we gaan nou... Ja, We gaan nu Ja. onze Even doopzuil lichter, begrijp ik. Ja. Oh, jou gaan met? Oh, ja. Best goed. Is een keer weer fut. Maar jou ben je krijgt en je gaat nog maar futje in mij. Ja, ik kan alleen maar ja zeggen. Ja. Maar hoe kon het? Hoe komt? Ja, hoe komt dat? Sommige dingen komen op je pad heel onverwacht, hè? En sneller dan je denkt. Dus vandaar. Ben je al verliefd worden? Ja, zoiets, ja. Kan gebeuren, niet? Ja. Ja, wat leuk. Ja. En waar zie je dan nou heen, hè? Val niet achterover. Spanje. Oh, Ach ja. Je wil wel eens wat, niet? ja, leuk. Ja, nee, heel mooi. Het is heel positief. Ik dat ben heel is- blij mee. Ja. Maar dat is dan een soort vakantieliefde, dat Nee. op een goeie... Oh, oké. Nee, nou ik moet heel eerlijk zeggen, ik woon hier inderdaad net. Het verhaal van net klopt helemaal. En ik ben een wandeling gaan doen, Santiago de Compostela. Ja, Dus dat is eigenlijk van Leeuwarden naar Spanje was de bedoeling. ja. En onderwijl iemand ontmoet waarmee ik samen op ben gaan lopen. En ja, dat was zo'n bijzondere ontmoeting. En dat is eigenlijk gebleven. Hm. Dus ja, we konden er niet omheen. Het is een sprong in de duister, maar het voelt heel goed. En ik ben er heel zeker over. Dus ik ga Wat leuk. weer. Nou ja. Ja, het is heel bijzonder. Ja, Zo kan het leven lopen. ja. En een beetje vertrouwen hebben in jezelf en in de wereld en in de toekomst. En vandaag leven, want dat heb je en morgen weet je niet. Nee. Dus met dat uitgangspunt vertrek ik weer. Zo. Nou, wat Dat is leuk. mijn verhaal. Ja. Ja. Nou, tegen dank en nog op succes in Spanje dan. Heel veel dank en leuk dat jullie bij mij aan de deur kwamen. Een succes.